again. Kijk, dat is toch genieten. Ik hoop dat we u even mogen storen. Goedemorgen. Goedemorgen. Mogen wij heel even storen? Ja, u zit daar zo idyllisch. Ik zit lekker te pauzeren. Hallo, Goeiedag. Hoi. ik ben Bas. Maud. Wij zijn van Van L1. Kent u dat? Slecht. Want u bent van buiten de provincie? Ik ben import, maar ik woon in Oorbeek. Oh, in Oesbeek? Ja. Jo. Ja. Nou, kent u het programma toevallig? Heeft u het wel eens gezien? Nee, Onderweg. nee. Nou, onderweg toevallige ontmoetingen. Ja. Terwijl wij rondrijden, alleen Ja. provies door de hele provincie. En als we iets zien waarvan wij denken, nou, daar zit een verhaal in. Ja. Dan gaan we erop af. Ja. Het lijkt misschien een beetje een overval, maar spontaniteit is de grote kracht van het programma. Ja. Dus hopelijk kletst u even met mij. Nou ja, ik ben altijd benieuwd naar wat beweegt mensen. Ja. Wat beweegt u om, Ja. om zo backpackend op pad te gaan? Ja, ik ben net met pensioen gegaan. En om de afstand van het werk te nemen, heb ik bedacht, ik ga een stuk van Pieterpad lopen. Om het hoofd leeg te maken, de stress achter me te laten, de blik vooruit en op iets nieuws te richten. Lukt dat? Ja, dat lukt. Dikke duim. Ja, Want het was een stressvol beroep. het was een stressvol beroep. Ik was directeur van een lagere school. Jo. En ja, dat is gewoon altijd stress. Altijd stress. Er gebeurt van alles en nog wat en je kan het bijna niet plannen en het werk is nooit af en het blijft gewoon een enorme uitdaging. Was het een school in Oesbeek? In Heerlen. In Heerlen. In Heerlen, ja. Een grote school, 300 leerlingen. Zo, ja. Nou ja, en dan heb je gewoon alle vragen van de kinderen, alle vragen van het personeel, vragen van de huisvesting. Ik bedoel, genoeg om je druk over te maken. Hoeveel uren in de week moet ik me dan voorstellen? Ja, meer dan de 40 uur die ervoor staan. Hè. Ja. Ja. Misschien wel het dubbele? Nee. Dat niet? Nee, dat trek je ook niet. Nee, maar je gaat nooit helemaal uit. Er zitten avondafspraken bij, maar in het weekend, ook al ga je wandelen, ook al ga je tuinieren, het blijft doorgaan in het koppie. Komt er ons ook wel bekend voor, hè? Ja, ik vind dat trouwens een mooie uitspraak. Je gaat nooit helemaal uit. Dat klopt natuurlijk. Ja. Zelfs 's nachts niet, hè? Dat je dan merkt, dat was voor mij een trigger, zeg maar, dat als ik 's nachts wakker werd en ik was weer met het werk bezig, dan dacht ik, dit is te veel stress. Je moet gewoon door kunnen slapen of als je wakker wordt, gewoon weer terug in bed en zonder dat je weer met je werk bezig bent. Hoe gaat dan die overgang van enorm stressvol naar... Want dat is natuurlijk... Vaak reageren mensen en hun gestel, die reageren daar heel heftig op. Ja. Hoe was dat bij u? Ik heb er natuurlijk naartoe geleefd. Dus ik merk dat steeds meer een beetje afscheid nemen, dat heel erg helpt om niet meteen in een zwart gat te vallen. En het lichaam, daar was ik wel heel benieuwd naar. Vanuit een zittende baan achter de computer naar elke dag 15 kilometer lopen. En aan het einde van de dag zegt mijn lichaam, hoezo was dit leuk? Elke dag? Ja, tot nu toe wel. En elke ochtend denk ik, yes, ik wil wel weer. Oké. Ja. Dus het is een mixed feelings. Ja, nou ja, dat einde van de dag, dat hoort er ook wel een beetje bij. Ik herinner me dat van lang geleden ook. Toen was ik jong en fris en fruitig en dan gingen we in de bergen wandelen. En elke avond dacht je, hoezo was dit leuk? En elke ochtend wilde je weer gaan naar de top, weet je zo. Dus het is lekker om fysiek moe te zijn. En als je dan bijvoorbeeld eenmaal boven bent en daar staat een leuke berghut of zo, waar je dan je beloning... Koffie, ik wilde koffie daar, maar hij is dicht.
Potverdikkie. Nou, maar u bent goed geoutilleerd, hoor. Ik ben wel goed geïnteresseerd. Ja. Zijn dat gedroogde vijgen? Of Dit zijn eigen gedroogde peertjes en appeltjes. Kijk, op een laag temperatuurtje in de oven. In de oven, precies. En dan geduld hebben en geduld hebben en geduld hebben. En dan blijven ze zo gewoon, dat is het oogst van vorig jaar nog. Ze blijft gewoon goed. Ja. En bewaart u ze dan in de diepvries? Of in de kelder. In de kelder? In een glazen pot met een open, zeg maar. Dus ik heb er alleen maar een heel fijn gaasje overheen, dat er geen beestjes in kunnen. En dan in een koele kelder. En dan blijft het gewoon wel droog. Zo, hè? Dus een vochtige kelder gaat niet. Nee. Maar een koele, droge kelder, open, zodat het kan ademen. Zijn het uw eigen peertjes? Nee. Bij vrienden gehaald. Oké, nou, Maar niet gekocht. Oké. Ja. Maar leuk hoor. Wat nootjes erbij, Nootjes een erbij, sapje, een yoghurtje. Erbij, een yoghurtje erbij. Dat is meer dan genoeg. Waar bent u begonnen vanochtend? Odineberg. Oké, dus u bent al vanaf Berg hier naartoe gehuppeld. Ja. En waar is het eindpunt? Zwalmen vandaag. In Zwanen. Ja. En hoe komt u dan weer in Oesbeek? Dan ga ik ik loop tot Venlo en dan pak ik de trein in de bus. Zo simpel. Maar overnacht u ergens in Ja, Zwanen? vrienden op de fiets of bed and breakfast. Oh ja, vrienden op de fiets. Ja, het is leuk. Echt Ik ken heel het. leuk. Echt heel leuk. En dat zijn vaak ook mensen die voor, nou ik wil niet zeggen een appel en een ei, maar het is financieel heel goed te behappen. Juist. Je betaalt dan 25 euro of zo voor een overnachting. Klopt. En, maar het is zo leuk om contacten te maken, want volgens mij maakt u ook heel makkelijk contact met mensen. Ja. U bent wel een mensenmens. Ik ben een mensenmens, dat klopt helemaal. Ja, dat klopt helemaal. En gisteren was gewoon heel leuk, kon mee eten en we hebben in de tuin gezeten en een zalmpje gegrild en nou ja. Hè, nou zo. ja. Ja, precies. Bij mensen die u eigenlijk helemaal niet kende? Die je eigenlijk niet kent, nee. Ja, leuk hè. Nou, ik zeg heel vaak ook, of we zeggen het onderling, als wij een dagje op pad zijn geweest voor dit programma, we gaan als rijker mens naar huis. Ja. Maar dat geldt voor u ook? Dat geldt voor mij ook. Het is ontzettend leuk. Dat is ook het voordeel van alleen wandelen. Dat je door allerlei mensen aangesproken wordt. En dat kan variëren van een oudere vrouw die gras tussen de steentjes aan het halen is. En dan zo zegt, zo vroeg op stap en dan zwaar zeker. Ik zeg, nou valt wel mee. En nou ja, zo hè. En dan heb je een praatje en dat is heel erg leuk. Mist u de kinderen niet? Nee, want als directeur had ik met de kinderen niet zoveel te maken. Dat is dan weer jammer. Ja. Ik genoot echt in de tweede lijn, hè. Van de verhalen, van de leerkrachten en ja. Dus u was een beetje de zorgmedewerker die niet aan het bed staat. Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Ik zei tegen de kinderen vaker, juffie zorgt voor jullie en ik zorg voor de juffies. Ja. Ook weer zo'n leuke. Ja. En was u ook zorgzaam voor de juffies? Ja, dat en de meesters? Ja, dat denk ik wel. Ja, als ik kijk naar mijn afscheid en hoe ik echt in de bloemetjes gezet ben, dan hebben ze het heel erg gewaardeerd wat ik voor hun gedaan heb. Bent u dan ook het type die dan even een traantje wegpinkt op zo'n moment? Ja? Ja. Dus dan laat u zichzelf wel zien? Jawel, ja. Dat hoort bij een mensenmens, toch? Ik bedoel, dat kan niet alleen maar menselijkheid van de ene kant zijn. Dat klopt helemaal. Ja. Dus zo. En dan ga ik een nieuw leven tegemoet. Ja, en is in dat leven ook, zijn daar nog, is er een partner, zijn er kinderen? Ja, is een partner. En zijn kinderen, zeg maar, zijn erbij. En kleinkinderen zijn er dan bij. Dus reuring genoeg. Maar ik verheug me ontzettend op gewoon zelf kunnen bepalen waar ik de dag mee wil vullen. Ja. En niet vanuit de verplichtingen. Ja. Dus dat. Oh, heerlijk. Heerlijk. Staan er, want dit is dan een beetje Roentumhausen. Ja. Staan er nog andere dingetjes op uw bucketlist? Nee, ik hoef... Nee. Nederland verkennen zou eigenlijk... Dat lijkt me heel erg leuk
Zoals ik nu door Limburg loop om zo ook een keer langs het strand te lopen of in Twente te lopen. Of Texel in de winter. Texel in de winter, zo dat soort dingen. Ja, gewoon genieten van het buiten zijn, van de natuur, van al het moois wat er te bieden is. Wat er geboden wordt, zeg maar. Ja. Volgens mij heeft u de knop aardig goed omgezet. Je staat al om, hè? Ja. Met andere woorden, u heeft zichzelf uitgezet. Ja. Maar toch ook weer open. Dat was wel de bedoeling. Ja, open voor het nieuwe, hè? Ja. Dat. Ja. Nou, Heerlijk. dat is leuk.